En go! Fijn in de fitness. Hallo, wordt er gefilmd? Ja. Ik voel me ook zo lekker fit vandaag. Oh meisjes, moet je even komen. Moet jullie ook even proberen. Ja, en dan onze beurt eentje erop. Dat is wel een goed idee. Deze echt heel fit. Als ik ook even op deze fiets. Ja hoor. Zo lekker zacht. Met Vita en Finessa. Die fiets. Oh, volgens mij wordt die hard hoor, die fiets. Echt zo fijne fitnessfiets. Ja! Je moet even Daniel! Sturen, ik moet sturen. Kijk, je kan ook achteruit fietsen met dit fiets. Oh! Oh, maak het eruit. Oh, lukt hij wel nog? Wacht even.